Goeie. Ze mij officieel enkel maar vernuiveren wezen, maar inwendig ben de FNP'ers vanzelfs laaiend wilk, omdat de BBB hier in Friesland verder keer zal met CDA, Partij van de Arbeid en de ChristenUnie. Drie partijen die hier nogal wat achteruit gaan binnen, wil de FNP meer stemmen hier als fjouwer Jelien. Alhoewel had steeds zitten wel gelijk, namelijk fjouwer. Maar de FNP had zowel in de provincie als in de gemeenten de laatste jaren altijd meer een goede bestuurderspartij geweest. Dat komt omdat ze het N-woordje in haar naam altijd minder accent jouwen. De bevolking van Friesland die komt voor een pad wil vinden in de nieuwe prioriteiten van die FNP, liedskaligers en het bewaren van de dwarfsmeerskippen. Precies. Ik de accenten die wel op te vinden binnen in het programma van de BBB. En waarom had die BBB de FNP dan onder kans gekozen? Het is net te begrijpen. Wat wie een college van deputaire steden mooi en logisch was, bestaande uit BBB, CDA, Partij van de Arbeid en FNP. Het Frieske CDA had voldoende afstand van haar nationale teamnaam en de Partij van de Arbeid zit smoorvol naar elan. Smiet die ambities op de programma's werd de bevolking van Friesland het meest van houdt en dan ben je toch klaar. Maar ja, de BBB keert een SGP'er als informateur. Hoe krijg je het in de hasses? Had een eerste verzin. Het liep ook zo mooi, want de SGP die in het mei en de verkiezing dus aan manco mooi onafhankelijk oordelen. Maar het leeuwenbloed in die kring een baas. En zo kwam de ChristenUnie er dus in. Wilste die maar 2 zitjes haar in de steden. En hult die net zelf haar dat ze een goede bestuurderspartij binnen. De BBB zal wel tocht ha dat die listloeker van de ChristenUnie, die Matthijs de Vries, wel in de boeze ha. Dat is ik net zo dree hier. De BBB die betrouwt haar zelfs net zien Siebe Knol van de FNP. Jerry Immert, voor en zin. Dat hier ze vergeten matten. Het wichtigste is, zijn ze al hier, om in een man de mijlkoor ingereerder de problemen van Jordaan op te lossen. En wat krijgen we nou? De ChristenUnie gaat blien in alles mee. Daar had ik geen les van. Maar de FNP is een stoorzender als leiding van de oppositie. Spietig.